Jamila Hayer begint in september aan haar mbo-opleiding tot gastvrouw. Ze heeft ellende in de horeca van dichtbij meegemaakt, in de zaak waar ze al een tijdje werkt. Het heeft haar niet aan het twijfelen gebracht om haar droom te volgen. Ja, het was gewoon heel druk en zo. En in oktober moesten we dan dicht. Ja, dat was wel moeilijk eigenlijk. Ja. Heb je ook getwijfeld? Ja, eigenlijk niet. Nee, ik vind het heel erg leuk en het is gewoon mijn passie, dus dan twijfel ik niet. Terwijl landelijk de instroom van mbo-leerlingen terugloopt, vooral in de richtingen horeca en toerisme, blijkt dat in Limburg niet het geval. Het aantal nieuwkomers voor deze mbo-richtingen is stabiel. Wat ons opvalt is dat we denken dat er juist nu veel beter nagedacht wordt over die keuze. Want corona is niet niks. Als je ziet dat een horecabedrijf 1,5 jaar stil ligt, denk je toch even goed na van, goh, wil ik dit? Hè? Wat betekent dit voor mij? En dan komt die passie boven borrelen. En daar worden keuzes gemaakt met een combinatie van hoofd en hart. Rowena Timmermans, midden in het coronajaar, toen de reisbranche zo goed als stil kwam te liggen, besluit ze te beginnen aan deze opleiding. Dit is wel echt iets wat ik later wil gaan doen. En toen dacht ik van, ja, ik kan wel een andere opleiding gaan doen vanwege de corona. Maar dan heb ik nog steeds niet wat ik later wil. Ja. Steffi Reinders moet nog 1 jaar. Ze vindt nog steeds dat ze de juiste studiekeuze heeft gemaakt voor een toekomst in recreatie en toerisme. Nou, ik denk dat als dat alles weer normaal is, dat het wel gewoon snel weer echt gewoon wordt zoals het was. En dat allemaal mensen gewoon juist weer heel graag op vakantie willen. En dan ook juist weer naar de activiteiten toe gaan en leuke dingen willen gaan doen. Daar zit iedereen wel op te wachten. Een eigen zaak met cosmetische producten. Zo ziet Esperanza Mager haar toekomst. Ze kiest met haar hart voor de retail, maar corona heeft haar geleerd dat ze als toekomstige ondernemer een plan B en zelfs een plan C moet ontwikkelen. Doorzettingsvermogen. Ja. Als er 1 tegenslag zit, niet meteen opgeven, vind ik. Dan moet je toch altijd alternatieven zoeken, ja, creatief erin zijn.